Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Ja, welkom terug bij Thuis in Limburg. Nog altijd de zomerse show. En naast mij staat Geronimo. Dat rijmt niet alleen, dat klinkt ook nog heel goed. Hij is de zanger, heeft ons juist al gezien. Geronimo, welkom. Welkom in Weert ook. Yes. Het is zomer. Wij verwachten van jou natuurlijk een zomerse hit. Ik doe mijn best, hè. One Kiss is uit. Met een nieuwe single. En dat is hem, de nieuwe zomerhit van 2012? Dat is zeker een nieuwe zomerhit voor 2012. Ja, je hebt sowieso veel zomerhits wat dat betreft. Je hebt onder andere het liedje I Say Pego heb je vertaald. I Want You Baby. I Want You Baby, yes. Dat is de hit van vorig jaar zo'n beetje. Dat was best spannend. Omdat uiteindelijk werden we door de Braziliaanse uitgevers verboden om het nummer echt uit te brengen. Serieus? Ja, dus ja, we hebben er niet echt heel veel mee kunnen doen, maar wel veel kunnen optreden. Ja. En het is toch een beetje mijn nummer. Ja, je hebt Braziliaanse roots. Yes. Dus je was de enige waarschijnlijk die het liedje überhaupt ook verstond. Want wij zingen maar wat. Nee, helemaal niet. Nee, ik ben geboren in Brazilië en toen was ik 2 maanden oud. En toen ben ik geadopteerd door een Nederlandse familie. Dus ik heb niks van de cultuur of iets meegekregen, behalve mijn temperament. Ja, je zei je straks ook nog, en de drang naar voedsel zei er nog bij. Ja, dat wil je niet herhalen herhalen op televisie. Ik hou van voedsel. Het is niet aan te zien, dus dat nee, maar ik mag spring veel. Ja, ja. Dus ik ben heel actief. Als we het toch over voedsel hebben, is dat ook Nederlands voedsel? Hutspot en zo? Alles. Ja? Ja, maakt me niet, maar ik hou heel erg van pittig eten. Ik ben echt een pittige, dat is mijn ding, spicy. Ja. Muziek, dat is één ding. Zo meteen gaan we nog een keer horen, daarover zo meteen meer. Maar je bent behalve muzikant ook nog gewoon filmacteur, hè? Yes. Ik ben begonnen met film. Mijn eerste film had ik toen ik 17 was. Toen deed ik Timbuktu, een Carrie Slee film. Toen was ik 17, daar heb ik ook meteen de titelsong van ingezongen, I Could Have Loved You. En het was dan meteen dat ik op allebei de vlakken eigenlijk kon proeven hoe het zou zijn om een artiest te zijn en hoe het zou zijn om een acteur te zijn. En het is me heel goed bevallen. En dit jaar kreeg ik de kans om Mijn Vader is een Detective te doen, deel 3, de competitie. En die komt in september uit. En een maand later komt een nieuwe speelfilm Asterix en Obelix naar de Britten. En dan doe ik de stem van Hippix. Dus alleen de stem. Okay. Wat trouwens wel heel raar is, want ik ben gewend dat je met je hele lichaam acteert. En ik moest mijn screentest of mijn stemtest doen. En dan sta je dus achter zo'n microfoon, alsof je in een geluidsstudio staat. Ja, niks om je heen. Niks om je heen, een beeldscherm en een script. En je staat ondertussen, nee, en je denkt echt zo, niemand ziet je. Echt, het is alleen je stem, dus je staat echt voor lul. Je staat echt voor aap. Alles voor het beste resultaat. Alles voor het beste resultaat. Dus. Hey, maar wat is nou jouw ding? Is het nou toch meer muzikant of meer allebei. acteur? Allebei, want het is zo anders. Het is niet echt te vergelijken. Dus het is allebei echt mijn ding. Daarnaast doe je ook nog een hoop televisiewerk. Yes. Maar vooral ver weg. Vooral ver weg. Vanaf deze maand ben ik het gezicht of de ambassadeur van Cartoon Network in Azië. En dat betekent? Dat betekent dat ik dus hun spokesperson ben. Dus als er evenementen zijn waar gepresenteerd moet worden, dan kom ik opdraven, liedjes zingen, zorgen dat er een leuke sfeer in zit. Dat mensen weten wat Cartoon Network is, wat de series zijn op Cartoon Network. Allemaal dat soort dingen doen. Maar in Azië dus je gaat flink reizen dadelijk. Ik ga in oktober 3 weken naar Azië. Ja, ik kan het zelf nog niet bevatten. Want het is, wat je zegt, het is heel ver weg. Dus Maar je spreekt de taal? Nee, ik spreek Engels. Dus ik hoop dat ze dat kunnen. En een beetje Spaans gaat ook nog wel. Nou, dat ook, zelfs dat niet. Zelfs dat niet? Nee, het is echt Engels, een heel klein beetje Duits. Ik versta Duits redelijk goed, maar ik spreek het heel klein beetje. En Nederlands. Ja. Even voor de mensen thuis, je komt niet uit Limburg. Nee. Je hebt vandaag 3 uur in de auto gezeten volgens mij. Yes, ik kom uit Amsterdam. Ik ben opgegroeid in het Gooi. Daar hoor je niks van. Dat is verdwenen. Maar ja, ik woon nu in Amsterdam, al 10 jaar. En het bevalt goed. Nou, het wordt toch tijd dat we weer die zachte G gaan leren, hoor. Met een zachte G? Ja, zo ongeveer. Zo ongeveer. Oké. Nee, je gaat zingen, niet met een zachte G. Nee. Welk liedje ga je voor ons doen? One Kiss. En dat is? Dat is mijn single. Mijn allernieuwste single en tegelijkertijd de titeltrack van mijn nieuwe album. Of mijn debuutalbum, One Kiss. Oké, is het een zomerhit? Of is het is sowieso een zomerhit. Nou, Geniet dan gaan we ervan. hem zeer zeker zien. Dames en heren, speciaal voor u en hier voor de mensen te Weerdenbergen, Geronimo. No, no.
You've got to tell her what she wants to hear. You've got to move her deep inside her heart. You've got to listen when she tries to speak and tell her she's been born. You've got to make her see that she's the one. You've got to show her without her it's no fun. You've got to make her see where she belongs and tell her she's the bomb. You've got to tell her what she wants to hear. You've got to move her deep inside her heart. You've got to listen when she tries to speak and tell her she's been born. You've got to make her feel like she's the one. You've got to show her without her it's no fun. You've got to make her see where she belongs and tell her she's been born. Before you go, but all you say is no, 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 please. I'm begging on my knees. One kiss before you go, but all you say is no, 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 no. All you say is no, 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 no. All you say is no, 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 no. Ja, dat was Geronimo, binnenkort dus ook te zien als acteur op uw televisiescherm. We zitten hier op de Weerterberg en dat betekent dat we af en toe ook even mooi meekijken bij wat er hier allemaal gebeurt. U hoort misschien de kinderen op de achtergrond die zich flink vermaken. Het is vandaag maandag, een wisseldag zoals het hier heet. En dat betekent dat heel veel nieuwe mensen zijn aangekomen. En ook dat de cleaning haar werk weer heeft moeten doen. Want u weet natuurlijk, iedere keer als het huisje leeg wordt, dan wordt er flink gepoetst. En onze eigen Patrick Smeets die gaven een paar rubber handschoenen en die gingen even meepoetsen. Als je aan poetsen denkt, dan denk je aan een fiets natuurlijk. Willemijn, jij bent van de poetsploeg. Ja, ik ben... Ja, nou, en wij gaan, even voor de mensen thuis wel handig om te weten, wij gaan dus poetsen vandaag samen. Ja. En jij zegt, ja, laten we eerst maar met de fiets beginnen, want dat is het belangrijkste wat we hebben. Ja, want dit is een heel groot park en als je dat moet lopen, gaat er gewoon te veel tijd in zitten. Ja, dus dit is je basisuitrusting. Dus, Eén ding valt me nou wel op. Je moet natuurlijk daar allemaal poetspullen meenemen, neem ik aan. Die gaan we zo krijgen. Ja. Maar waar doe ik die dan aan vast? Ik denk dat is een speciale fiets met een doos waar dat in kan. Jij krijgt een emmer met haken en die haak je fijn aan het stoeltje achter. Dus dan heb je even goed je handen vrij om veilig te fietsen. Ik heb nou zeg maar 6 meer doekjes dan wat ik normaal gewend ben in mijn hand te hebben en allerlei andere dingen. We zijn klaar om te gaan. Hoe gaat dat normaal? Heb je een vaste route of krijg je elke dag nieuwe huisjes waar je heen moet? Hoe gaat dat? Ik heb een vaste wijk met vaste mensen, maar niet ieder huisje zit iedere keer in de wissel. Mensen blijven soms een week of een huisje is niet bewoond geweest. Ja. Maar ik zit wel ongeveer in dezelfde huisjes. Okay. Ja. Ik zag aan het aantal emmers wat al weg waren dat we redelijk laat zijn. Hoe laat begin je normaal? Wij beginnen om 9:30, maar de gasten mogen tot 10 uur blijven. Dus op hoop van zegen dat er huisjes leeg zijn, dat ze al erin kunnen. Ja? Oké, ja, laten we dan maar naar de eerste gaan. Okay.
Dat pasje, is dat alleen maar voor de huisjes op je route? Of hoe werkt dat? Met dit pasje kan ik alle huisjes open tussen 9:30 en 3:00. Na die tijd werkt het niet meer, want anders zou ik ook bij de gasten binnen kunnen. Ja, daar zitten ze vast niet op te wachten inderdaad. De gast krijgt trouwens ook een pasje, maar dat geldt alleen voor zijn eigen huisje. Die kan niet alle huisjes ermee open. Ja, dus dat is er wel eentje die je niet moet verliezen natuurlijk. Nee, hè? daar moet ik ook echt heel Waken met je leven. zuinig op zijn. Ja, dat dacht ik al. Ik zie al, ze hebben een cadeautje achtergelaten, de vorige bewoners. Gebeurt dat veel? Nou, levensmiddelen blijven, ze vergeten ook heel veel spullen. Dus telefoonopladers, je wilt niet weten hoeveel dat die achterblijven in stopcontact. Niks echt super ernstig. Ik neem aan dat je niet wel eens hier binnenkomt dat er nog een kind zit of zoiets. Ook wel. Nee, serieus? Is dat ooit gebeurd? Nee. Ja, en oma in bad. Nee, niet waar. Oh, dat geloof ik niet. Ja, echt wel. Ja. Maar dat klinkt toch een beetje als een broodje aap verhaal. Of zijn dat dan echt zeg maar, de leuke verhalen die jullie als poetsploeg uitwisselen? Zeg maar? Ja, dat zijn inderdaad de leuke verhalen. Maar het gebeurt. Er blijft ook wel eens een rolstoel achter. Dan zeggen we, goh, is een wonder gebeurd. Hè? Sta op en lopen. Ja. Ja, zoiets, ja. Wat zijn nou de meest voorkomende dingen die je kunt herkennen, zeg maar? Nou, je komt er binnen, je ziet het aan de vloer. Hè? Dit is een vuile vloer. En dan denk je, oei, dan is de rest vaak ook vuiler. Ja. De vuilnis is niet opgeruimd. Toch? Het is een slordige bungalow. Ja. Dit komt helemaal goed, Patrick. Ja, nou, Ja. wacht, je hebt me nog niet zien poetsen. Nou, we beginnen met een emmer water. Ja? Daar doen we product in. In dit geval het blauwe voor het interieur. Goed? Oh, het is gewoon op kleur gecodeerd. Dat is fijn. Dat is makkelijk, hè? Ja, daar kan ik wel wat mee. Rood voor sanitair, blauw voor de bungalow. Dat wil ik ook voor thuis. Oké. We beginnen met het toilet en de badkamer in te zetten. Dat is natuurlijk weer De rode. het rode. Ja. Sanitair. Ja? Patrick, het wasbakje. Goed. Oké. Pakken we nou de wc. Lamp aan. Ja, bril omhoog. Wacht, een spuitje dit. Daar zit dus een schuin spuitje hem onder de rand. Oké, en dan pak je de wc-borstel en dan borstel je dat even erin. Goed onder de rand borstelen, ja. En de volgende gasten willen dus absoluut schoon sanitair. Heel belangrijk. Hoe lang heb je normaal voor een heel huisje? Een half uur. Wat? Een half uur. Wij 9 op 4,5 uur. Dus inclusief reistijd, zeg maar. Ja, maar daarom hebben we dus ook een fiets. Hè? Dat Ja. wat sneller kan. Dat je niet te lang hoeft te lopen. Ja, hey, maar dan kun je toch wel heel erg pech hebben, of niet? Want kijk, dit viel uiteindelijk nog wel mee natuurlijk. Maar ik heb ook wel eens verhalen gehoord van mensen op bungalowparken. Ja, dat hoef ik jou niet uit te leggen. Die maken er echt een bende van. Hoe doe je dat dan in die tijd? Nou, dan proberen we wel hulp te regelen. Dat kan één man, als het echt vuil is, kan één man het bijna niet doen. Dus dan moeten we hulp regelen. En zelf helpen, ook. Ja. Wat is nou het allerergste wat je kan overkomen? Dat je binnenkomt en dat je echt denkt van, oh nee, niet dit. Ja, met name, dan zie je het al, dan staan de vuile borden bij wijze van spreken nog op tafel, de pan nog op tafel, hè, de bedden niet afgehaald, de vloer gewoon heel erg vies. Oma nog op de wc. Ja. Ja, net of dat de mensen er nog zijn. Die hebben zich opgepakt en die zijn vertrokken. Die hebben gewoon alles achtergelaten. Nou, dan ben je een uur op aan het ruimen. Nou, iedereen heeft dan nog wel een taak. De was moet gedaan worden, de flessen moeten gevuld. Oh, dan ben je nog steeds niet klaar. Er zijn nog een aantal mensen die hebben achterwacht om klachten op te lossen van de gasten. Ja. Ja, dus 3 uur is echt nog niet klaar.
Wat gaan wij dan nu doen? Koffie drinken. Oh, kijk. Ja, dat is het gedeelte van de job, daar kan ik wel wat mee. Maar dat hebben we ook wel verdiend, toch? Ja. Wij hebben 2 groepen komen bij elkaar in een huisje. Wij zetten koffie en dan zitten we even een half uurtje boterhammetje eten. Even praten, kletsen. Oh, iedereen heeft samen pauze? Ja. Maar ook gewoon in een bungalow dan? Ja. Oké. Ja, want die 60 man, daar heb je geen ruimte voor. Hè. We hebben geen kantine waar die allemaal in kunnen. Ja. Dus hebben we gewoon met een paar groepen een bungalow. Oh, gezellig. Dat heb ik wel verdiend. Lekker. Nou, hey, ik vind het reuze gezellig, dus ik denk dat ik hier in ieder geval niet meer wegga. Ja, je weet het hè, 9 huisjes, dat gaat best lukken met jou. Ja. Dat gaat goed komen. Maar ik denk dat ze thuis wel begrepen hebben. Bedankt voor de rondleiding en bedankt voor de les. En blauw en rood, ik ga dat nooit meer vergeten. Dus veel succes nog met de rest. En ik weet in ieder geval dat ik goed zit als ik aankom. Je bent weer terug bij Thuis in Limburg. Het is tijd voor het spel met de bal. Dat betekent dat onze 2 voetballers gaan proberen om het record van Dirk Marcellus te verbeteren. Hij schoot hier de afgelopen week 190 punten. 3 pogingen voor Frank van Kouwen en Fernando Riksen om dat te evenaren, dan wel te overtreffen. Heren, hoeveel wordt het? Meer dan Dirk, hè? Ja, je kunt 3 keer 100, 300 keer halen. 300, ja, 200 is genoeg, toch? 200 is genoeg. Frank, ga je eroverheen? Ja, 210 hè? 210. We gaan tellen. Wie van jullie heeft de eer om te mogen beginnen? Dat maakt niet uit. Ik begin wel. De oudste? Oudste begin. Oudste. Dat is goed. Nou, het begin is gemaakt, Fernando. Ik moet even voelen aan de bal, hè? Ja, ligt aan de bal zeker nu. Nee. Frank, jouw eerste poging? Om de beurt, ja. Ja, dat heb je wel eens beter zien doen. Vroeger waren het vrije trappen in de kruising, toch? Kijk. Dat is beter. Ook hij neemt wel eens vrije trappen. 60 punten voor Frank van Kouwen. Tweede poging voor Fernando. Nou. Dat is regel niet. Ja? Ook 60. Nou. Bij die 10 is 70. Frank van Kouwen met zijn tweede beurt. Zit bij mij ook. Hey, bijna. Ja, we kunnen de techniek niet mee twisten. Wat is Hij was het erop, of niet? Ja, goed, dat ding telt hem niet. Wat moet ik dan zeggen? Dat is net als met UEFA, toch? We hebben geen doelrechters die het... Schande. Ook, je krijgt steun uit... Kijk, hij heeft 50 voor je. Je had meer punten dan jij, moet ik zeggen. Ja, dat doe je goed. Hè? Klasje. Kijk. Oh! 170. Hé, Jan? Ik zie de nieuwe spits voor Fortuna, hoor. Oh, ja. Hij schiet ze maar binnen. Hij schiet ze behoorlijk mooi binnen. 110. Klasse gedaan, man. Klas. Ik laat hem volgende keer schieten. Hij doet beter dan mij. Ja, bescheiden. 40. Ik ben de tel nog helemaal kwijt. Wie heeft er dan gewonnen? Hij heeft gewonnen. Mag ik een applaus voor deze jonge man? Ja. Klasse gedaan. Hoe is je naam? Paul. Paul, klasse gedaan. Paul, we nemen jou mee. Klasse. Nou, we hebben nog meer kandidaten. Paul gaat mee. Hij gaat mee in de uitzending. Hij gaat net niet over Dirk Marcellus heen, maar wel super gedaan. Heren, jullie ook hartstikke bedankt. Maak er een mooi seizoen van komend jaar. U thuis bedankt voor het kijken naar deze uitzending van Thuis in Limburg. We gaan hier lekker verder schieten met alle gasten. Morgen zijn we natuurlijk ook weer een nieuwe uitzending met bijzondere gasten. Onder andere Gio Lippens, verslaggever van de NOS, die straks ook naar de Tour gaat. Hij komt langs. En we hebben natuurlijk ook weer een voetbalgast. En dat is niemand minder dan Roel Brouwers van Borussia Mönchengladbach. We gaan hier schieten. Hoi. Zo. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.